Roda JC, Feyenoord 2-3. Lieve Troy. Ik heb geen spijt me zeer dat ik er vanavond niet bij kan zijn. Het doet echt pijn. Vreselijke pijn. Alsof ik je verloog. Maar je weet wel dat ik je hoog heb zitten. Zeer hoog. Maar dan toch mijn aanwezigheid. Mijn afwezigheid. Als burgemeester heb je nu eenmaal geen zeggenschap over je agenda. Mijn ambtenaren hebben me vanavond ingeboekt voor de officiële opening van de nieuwe Jeux de Boulebaan van de KBO-afdeling van Hazennest. Het schijnt een primeur te zijn. Een Jeux de Boulebaan voor oudjes. Met vloerverwarming en een luiercentrale. Tja, dan weet je het wel. Ik was liever bij jou, een paradox. Het hart van cultureel Tilburg. In plaats van samen met die grijze pismutse ballen te rollen. Maar goed, het is niet anders. En ik weet dat je mij begrijpt. Je begrijpt me altijd zo goed. Ja, Troy, je bent een fijn mens. Wat zeg ik, een perfect mens. Maar er waren Tilburg maar meer zoals jij. Dan was mijn baan een stuk leuker. Oh ja, voor ik het vergeet. Vraag eens aan Bandira hoe het staat met het naaktportret van mijn vrouw. Wij zijn allebei zeer benieuwd. Vooral mijn vrouw kan nauwelijks wachten. Wat heeft die Bandira trouwens een vreemde manier van werken? Een jeuk dat mijn vrouw aan het poseren heeft overgehouden. Die Bandira is een ruim mannetje. Maar wel een vakman. Zijn portret van mij is helemaal waar. Ik voel me vereerd dat het zo prominent op de cover van je boek staat. Over het boek gesproken. Dank dat je me hebt toegestuurd. Wat een meesterwerk. Zelden zo'n geweldig proza gelezen. Je stijl is ronduit schitterend. Bijna net zo mooi als je van Codelaat. En de thema's die je behandelt, helemaal van deze tijd. Veel Tilburgers zullen je boek wel niet helemaal begrijpen. Maar ja, wat begrijpen ze wel? Troy, ik ben trots op je. Zo trots dat ik het aan iedereen wil vertellen. Zo trots dat ik, vooruit, lees de brief maar voor, vanavond een paradox. Doe het maar. De Tilburgers mogen best horen hoeveel ik van je hou. Daar schaam ik me niet voor. Nee, zeker niet. Daar ben ik zelfs trots op. Heel trots. En rook onder het voorlezen maar een joint. Zodat de mensen weten dat ik een voorstander ben van de legalisering van softdrugs. Ja, maak dat statement maar namens mij. Sterker nog, maak dat statement maar namens het hele college. Ik ben godverdomme toch de burgemeester van deze stad, of niet soms? Sorry voor de scherpe toonzetting, maar het moet maar eens een keer gedaan zijn met die Brabantse worstenbroodjesmentaliteit. Die vlees- en viscultuur. Ja, Troy, we moeten maar snel weer onze koppen bij elkaar steken. Kijken hoe de Tilburgse onderschmoeds de baas kunnen blijven. Tot zover, beste vriend. Allerbeste vriend. Allerliefste vriend. Maak er wat moois van. En geef je vrouw een dikke kus van me. Op die lekkere zoenlippen van haar. Je Ruud, PS, ik heb nog een verrassing voor je. Ik heb speciaal voor vanavond een gedicht geschreven. Kun je dat voorlezen, een paradox? Dat zou ik fijn vinden. Ja, dat zou ik heel fijn vinden. Dan leren de Tilburgers ook eens een andere kant van me kennen. Het gedicht heet... Ja.